Ik denk dat we hier allemaal wel de video van George Floyd hebben gezien. Hoe hij met een knie van een agent het leven heeft gelaten. Dit mocht niet gebeuren. Maar die knie zit nog steeds op mij. En heeft altijd op mij gezeten. Geboren in Brazilië, waar zwarte mensen ook gediscrimineerd worden. Omdat de kolonisatie ook daar zijn wonden heeft achtergelaten. Jarenlang, honderden jaren lang, is ons verteld dat hoe lichter je was, hoe mooier je was. Hoe lichter je was, je kans groter was, dat je bij de slavenmaster in huis mocht slapen. Dit is de reden dat steeds in Brazilië racisme nog steeds heel groot is. Ik ben geadopteerd. Op anderhalfjarige leeftijd ben ik naar Nederland gekomen. Ik ben opgegroeid in een wit gezin. Voor mijn ouders, die daar staan. Voor hun was ik altijd een kind, ongeacht mijn kleur. Maar voor de buitenwereld was ik altijd eerst een kleur, voordat ik een kind kon zijn. Het viel mij op dat vanaf een jonge leeftijd mijn naam werd genoemd als meerdere kinderen in de klas niet luisterden. Dat als ik ruzie had met kinderen, er tegen mij werd gezegd, ga terug naar je eigen land. Dat ik werd gepest, want Claudia had de kleur van poep. Op de juffen en meesters hoef ik ook dan niet te rekenen. Elk jaar na de grote zomervakantie kwamen ze met dezelfde opmerking. Kijk Claudia, ik ben bijna net zo zwart als dat jij bent. Maar hebben zij ook die 400 jaar aan onderdrukking erbij gehad? Soms wanneer ik boos werd en een duw gaf, werd de juffrouw boos op mij. Als ik dan uitlegde wat er was gebeurd, dan zei ze, ja, dat is niet aardig, maar kinderen duwen, dat mag ook niet. Krom is dat, hè? Terwijl zo'n opmerking wel degelijk pijn doet, wel meer dan het duw die ik heb gegeven. De vele opmerkingen en handige grapjes, want ja, zo werden ze genoemd. We hebben een groot litteken achtergelaten. Wat nog steeds bezig is met genezen. Ik vond mijn kleur lelijk. Poep moest je eraf kunnen wassen. Zo stond ik net zo lang in de douche mijn huid te schobben. Totdat het bloedde, net als mijn ziel. Tot ik wakker werd in de hoop dat mijn huid wit zou zijn. Ik groeide op in een omgeving met veel witte mensen. Ik had geen mensen waar ik naar op kon kijken, met wie ik me kon identificeren, mensen die op mij leken. Op de middelbare school kreeg ik vriendinnen. Ze leken op mij, ze hadden dezelfde kleur als mij. Ze waren trots op wie ze waren. En waar ze vandaan kwamen. Het gaf me inspiratie en hoop. Ik ben mezelf toen gaan educaten over de Black History. Gelukkig had mijn moeder me wel altijd al verteld wie Nelson Mandela en Martin Luther King waren. Ik kon ergens beginnen. Hoe meer en meer ik me ging verdiepen in de Black History, hoe trotser ik werd. Wij hebben zo hard gestreden om te staan waar wij nu staan. En nog steeds moeten wij vechten dag op dag om hier te kunnen staan. Ik leerde dat mijn haar een rijke geschiedenis had. Dat de cornrows die ik draag vroeger werden gebruikt door de slaven om de weg te vinden van de plantages af. Mijn haar, waar ik vroeger zo gepest mee werd. Want ja, het leek op dat van Zwarte Piet.
En nog steeds krijg ik er opmerkingen door waarom ik soms mijn eigen haar niet eens durf te dragen. Even tussendoor. Zwarte Piet is racisme. Mijn kleur. Mijn prachtige kleur. Waar ik ben van gaan leren houden. Want de maatschappij deed het niet voor mij. Tot ik mijn Black Kings ben gaan waarderen. Black Kings, I stand with you, I see you. Jullie zijn mooi en jullie zijn krachtig. Vaak worden jullie neergezet als agressief en gevaarlijk. Maar ik weet, dat is niet zo. Ik pik het niet meer als je zegt dat ik dankbaar moet zijn dat ik hier ben. Ja, ik ben hier. Maar ik moet nog steeds op 20 sollicitatierondes komen om überhaupt een baan te krijgen. Ik moet nog steeds bij de supermarkt het bonnetje vragen. Want als ze mij eruit pikken, heb ik een indekking. Ik heb het bonnetje. Dat ik er klaar mee ben om te horen, wat spreek jij goed Nederlands? Ik ben naar Nederland op school geweest. Wat verwacht je? I'm strong, I'm black and I'm beautiful. Voor al mijn Black Queens, jullie zijn prachtig. En niet prachtig, niet prachtig voor een donkere vrouw. Jullie zijn prachtig. Het laatste wat ik jullie wil vragen is, hoe gaan we het verder doen? Wat kan jij doen? Aan mijn mede-Nederlanders, aan mijn mede-witte Nederlanders, vraag ik, leer je kinderen dat huidskleur gezien mag worden? Alleen dat je er niemand op moet afrekenen. Maak racisme altijd bespreekbaar. Ga met je vrienden, familie, iedereen uit je omgeving het gesprek aan. Het voelt misschien soms ongemakkelijk, maar stel jij je voor dat jij degene bent die zich ongemakkelijk moet voelen om een kleur waar die niks aan kan doen. Soms denken mensen, en dan vooral mijn mededonkere mensen, dat het geen nut heeft. Maar het heeft wel nut. We komen vooruit. We staan nu hier. Je hebt ook mensen die niet willen veranderen. Laat hun maar. Leg je erbij neer. Soms heeft het gewoon geen nut. Ze kijken niet verder dan hun neus lang is. Maar wij kunnen dat wel. Ik vraag jullie allemaal een vuist in de lucht te doen. Kijk naar je buren. Kijk naar elkaar. Wij staan hier. Wij zijn aan de goede kant van de geschiedenis. En voordat het niet al helemaal duidelijk is, Black Lives Matter. Black Lives Matter. Black Lives Matter. Dank jullie wel.